Vandaag begin ik aan het wandelpad Wegen met Zegen. Een route die eigenlijk bedoeld is als pelgrimswandeling. Een tocht vol bezinning, rust en reflectie. Maar voor mij draait het niet om bezinning. Ik loop dit pad om te ontdekken de dorpen, de natuur en de verhalen van het landschap. Wegen met Zegen is een route van zo'n 155 kilometer over 11 etappes. Het slingert door de mooiste stukken van de Overbetuwe. De wandeling start bij de Antonius van Paduakerk in Nijmegen. De link met alle etappes vind je in de beschrijving van deze video. Via de Groesbeekseweg richting de Titus Brandsma Gedachteniskerk, vroeger de Sint-Josefkerk. Via het Keizer Karelplein loop ik naar de Molenstraat. Het plein is aangelegd in 1879 en vernoemd naar Karel de Grote. Het is een van de drukste verkeerspleinen van Nederland, waar 6 wegen samenkomen. Ik kom langs de Molenstraatkerk. De kerk staat op de plek van een oud klooster en werd eind 19e eeuw gebouwd in neogotische stijl. In de oorlog raakte het gebouw zwaar beschadigd, maar in de jaren 50 herbouwd. Binnen vindt het beeld van onze lieve vrouw van Nijmegen. Via het arsenaal loop ik langs de Mariënburgkapel, een gotische kapel uit de 15e eeuw, ooit onderdeel van het klooster Mos Mariae van de Zusters van het Gemene Leven. Ik vervolg mijn weg door de Mariekestraat. Vlakbij staat Schommel, een ingetogen oorlogsmonument dat herinnert aan het bombardement van 22 februari 1944, waarbij meer dan 800 inwoners omkwamen. Ik wandel verder langs het oude stadhuis van Nijmegen, gebouwd in 1554. Even verder sta ik voor het beeld van Marieke van Nimwegen, de vrouw uit het 16e eeuwse mirakelspel over zonde, berouw en vergiffenis. Niet ver daar vandaan staat de boterwagen uit 1612, waar vroeger boter, kaas en vlees werden verhandeld midden op de Grote Markt, het kloppend hart van de stad. Vanaf hier wandel ik richting de Stevenskerk, een gotische kerk uit de 13e eeuw en het oudste godshuis van Nijmegen. Rondom de kerk ligt het Stevenskerkhof, een smalle straat vol oude panden waar de geschiedenis van de stad voelbaar blijft bij elke stap. Verder lopend kom ik langs de commanderie van Sint-Jan, een van de oudste stenen gebouwen van Nijmegen, gebouwd rond 1196. Ooit een klooster van de Johanniterorde, nu een levendige plek met ambacht, horeca en brouwerij De Hemel. Vanaf hier daal ik af naar de onderstad, het laaggelegen deel van Nijmegen aan de Waal. En uniek, Nijmegen is de enige stad van Nederland met een echte boven- en onderstad met een hoogteverschil van 30 meter. Eeuwenlang leefden hier de schippers en ambachtslieden beneden en de bestuurders boven op de heuvel, een hoogteverschil dat de stad nog altijd karakter geeft. Vanaf de Lange Heeselstraat, de oudste winkelstraat van Nederland, loop ik naar het Oude Weeshuis, een markant gebouw met een rijke geschiedenis. Er tegenover staat de Sint-Jacobskapel, ook wel het Glashuis genoemd. Deze kapel uit de 15e eeuw hoorde ooit bij het Sint-Jacobsgasthuis en diende in de loop der eeuwen als glasblazerij, school, stal, pesthuis en later weer gebedsruimte. Via het Gebroeders van Limburgplein loop ik verder. De gebroeders waren belangrijke middeleeuwse miniaturisten, wiens werk voor de hertog van Berry een absoluut hoogtepunt is. Langs de Titus Brandsma Kapel loop ik het Kronenburger Park in, een van de mooiste parken van Nijmegen. Hier zie je de Sint-Jacobstoren, waar tot 1887 een molen op stond, en de Kruittoren, gebouwd rond 1425 als deel van de middeleeuwse stadsmuur. Het park dankt zijn naam aan deze toren, die ook wel Kronenburgertoren heet, genoemd naar de borg, een versterkte plaats met een kroon.
Langs de Waalhaven klim ik omhoog naar de spoorbrug met het karakteristieke landhoofd, ontworpen door Pierre Cuypers. De brug werd gebouwd tussen 1875 en 1879 en was destijds de eerste over de Waal. Dankzij deze verbinding met Arnhem werd Nijmegen aangesloten op het nationale spoorwegnet. Terwijl ik de brug oversteek, laat ik de drukte van de stad achter me en wandel ik de rust van het rivierenlandschap tegemoet. Langs de Spiegelwaal gaat de etappe verder, aangelegd tussen 2013 en 2015 als onderdeel van Ruimte voor de Waal. De Nevengul beschermt de stad tegen hoogwater en vormde het stadseiland Veurlent, waar Nijmegen letterlijk ruimte kreeg om te ademen. In de verte zie ik de Oversteek, de imposante brug die de stad verbindt met haar verleden. Hier, bij Lent, staken in september 1944 Amerikaanse parachutisten van de 82e Luchtlandingsdivisie onder zwaar vuur de Waal over. 48 soldaten lieten hierbij het leven, maar hun moed maakte de bevrijding van Nijmegen mogelijk. Elke avond bij zonsondergang worden 48 lichtmasten 1 voor 1 ontstoken, terwijl een veteraan in trage mars de brug oversteekt, de Sunset Mars, een dagelijks eerbetoon aan een offer. Aan de Oosterhoutse dijk staat het monument van de Oversteek, waar elke mars eindigt. Een stille plek waar verleden, vrijheid en herinnering elkaar blijven ontmoeten. Ik kom aan in Oosterhout en wandel eerst over buitenplaats Oosterhout met het statige huis Oosterhout. Ooit een middeleeuws kasteel, nu een 19e-eeuws landhuis met park in landschapstijl. Eeuwen van overstromingen, herbouw en adellijke geschiedenis. Vandaag een stille, groene oase aan de Waal, waar verleden en natuur samenkomen. De etappe eindigt in het dorp Oosterhout, bij de Sint-Leonarduskerk uit 1932, ontworpen door Clemens Hardeman. De expressionistische kerk met hoge zadeldaken en toren herbergt kunst van Jan Toorop en Hans Mengelberg en vormt het serene sluitstuk van de wandeling.